Bert, goedenavond. Ja. Sta je met de viskraam hier? Nee, vandaag niet. Vandaag hebben we gewoon lekker op de vismarkt gestaan, net zoals anders. Maar nee, vanavond gaan we weer zingen. Voor de eerste keer bij de TT of heb je hier vaker gestaan? Nee, ik denk dat ik hier al wel voor het zevende, achtste jaar kom. En dit is voor mij de tweede keer of de derde keer zelfs met Radio NL. En ja, dat is super. Wat zit er dit jaar voor Bert allemaal in petto? Wat heb je allemaal op het programma staan? Nou, ik heb een heleboel dingen. Allereerst komt binnenkort de nieuwe single. En die gaat heten Ik wist het van tevoren. En dan werken we heel mooi aan een nieuw album. Met Jeroen Dirksen en Bram Koning en Emil Hartkamp. Met z'n drieën. En dat album dat gaat eigenlijk volgend jaar uitkomen. Dat hebben we bewust gedaan, want volgend jaar bestaat Bert Zwier... het is ongelooflijk. Bert Zwier 10 jaar als zanger. Dat meen je niet. Ja, al 10 jaar alweer. Het is 2007. Begonnen met de balustrade en ja, we zijn nu 10 jaar verder. Hoeveel woog je toen? Dat is mooi, hè? Toen ik begon, toen woog ik 100 kilo en ik ben nu 123. Kijk, dat doe je toch goed. Maar ik heb 1 fout gemaakt. Lieve mensen, stop nooit met roken. Gewoon doorroken, dat is niet erg. Want als je stopt met roken, krijg je net zo'n buikje als ik.